In deze video toon ik jullie hoe je meerdere bestanden tegelijkertijd kan gaan selecteren om daar dan iets mee te doen, bijvoorbeeld te verplaatsen, te kopiëren of te verwijderen. Je hebt hiervoor verschillende selectietechnieken. Ik heb de Windows Verkenner geopend. Ik sta onder Downloads in mijn map Oefenbestanden. Ik ga even de kolommen allemaal passend maken. Ik klik hierop zodat alles zichtbaar is. Voilà. En ik wens nu bijvoorbeeld muziekbestanden te verplaatsen of te kopiëren naar de map Muziek. Dus ik moet meerdere bestanden tegelijkertijd selecteren om deze dan te kopiëren. Wanneer ik één keer klik op een bestand, dan zie ik hier links onderaan dat ik inderdaad één item heb geselecteerd van 3 megabyte. Maar wanneer ik hier nu op het eerste muziekfragment klik, dan zie ik dat er nog altijd maar één item geselecteerd is en dat het oorspronkelijke item niet meer geselecteerd is. We hebben vorige keer al gezien dat je onder het tabblad Beeld een mogelijkheid hebt om selectievakjes te gaan aanklikken. Wanneer ik dit aanvink, is het mogelijk om meerdere documenten of bestanden tegelijkertijd te gaan selecteren. Ik wens dus bijvoorbeeld deze eerste 4 fragmenten te selecteren. Dan klik ik gewoon in de selectievakjes telkens links en ik heb er dus nu, hier onderaan zie ik dat, 4 geselecteerd, in totaal 16,9 megabyte groot. Wanneer ik deze bijvoorbeeld nu wil kopiëren naar de map Muziek, dan is de tweede stap via Start, kopiëren. Derde stap, ik ga naar Muziek. En vierde stap, ik plak de documenten. En dan zie je dat alle documenten die ik geselecteerd had, naar daar gekopieerd zijn. Ik ga terug naar mijn downloads en naar mijn map oefenbestanden. Ik wens nu een andere manier te tonen om de muziekfragmenten te selecteren. Ik ga even terug in Beeld, want ik wil de selectievakjes uitzetten. En dit kan je nu doen door gebruik te maken van de Ctrl-toets op je toetsenbord of de Shift-toets. De Shift-toets is de toets met het pijltje om een hoofdletter te kunnen aantikken. Die staat links boven Ctrl-toets. Dus je gebruikt ofwel de Ctrl-toets ofwel de Shift-toets. Ik wens bijvoorbeeld de eerste 4 documenten te selecteren. Dan klik ik in de eerste plaats links op het eerste document. En vervolgens, om nu een continue selectie te maken tot en met ABBA, dan ga ik de Shift-toets ingedrukt houden. Dus ik klik nu op de Shift-toets, de toets met het pijltje naar boven. En vervolgens klik ik op ABBA. Wat gaat hij, de computer, dan doen? Hij selecteert alle documenten tussen de 2 documenten die ik geselecteerd had. Ik ga dat nog eens doen voor meerdere documenten. Stel bijvoorbeeld, ik klik Ace of Base aan. Als ik nu gewoon links klik, ben ik de selectie kwijt. Ik klik dus links op Ace of Base. Wens ik nu alles te selecteren tot en met hier brief pensioenregeling, dan ga ik nu de toets Shift met het pijltje naar boven ingedrukt houden en vervolgens klik ik links op brief pensioenregeling en alle bestanden tussen deze 2 bestanden worden geselecteerd. Voilà. Dus dit is een continue selectie. Je selecteert eerst het eerste bestand, vervolgens hou je de Shift-toets ingedrukt en je selecteert tot waar je de selectie wenst. En nu kan ik hier weer gaan kopiëren of gaan verplaatsen of gaan verwijderen. Dit is een manier om een hele lijst van documenten te selecteren. Stel dat er hier een paar duizend staan, dan kan je dus best hier klikken. Ik ga rechts helemaal naar beneden scrollen. Ik hou de Shift-toets in en ik klik weer bijvoorbeeld op water. En ik zie nu dus dat alle documenten tussen die 2 documenten zijn geselecteerd. Een andere mogelijkheid om meerdere documenten te gaan selecteren is de discontinue selectie. Ik wil niet van dit tot dit document alles selecteren, maar ik wil bijvoorbeeld een aantal documenten discontinu selecteren. Daarvoor gebruiken we de Ctrl-toets. Ik wil dus bijvoorbeeld het eerste document selecteren, maar vanaf nu wil ik ook nog een aantal andere documenten selecteren, bijvoorbeeld deze 2 PDF-bestanden. Hoe doe ik dat? Dus ik heb deze eerste document al geselecteerd. Ik klik nu op de Ctrl-toets en ik hou die ingedrukt.
En ik ga nu klikken op de documenten die ik wil selecteren. Bijvoorbeeld adressen, Bilbao, bouw, Ace of Base. Voilà. Ik heb nu 5 items geselecteerd via de controltoets. De controltoets gebruik je dus om documenten te selecteren die jij wenst, die niet allemaal onder elkaar staan. Ik ga dit nogmaals doen. Ik selecteer het eerste document. Ik hou nu de controltoets ingedrukt en ik selecteer de documenten die ik ook nog wil selecteren. Voilà. En vervolgens kan ik hier nu ook weer iets mee gaan doen. Dit is de discontinue selectie. Hiervoor gebruik je de controltoets. Je kan deze techniek nu ook gaan combineren. Ik kan dus bijvoorbeeld een aantal bestanden onder elkaar gaan selecteren en vervolgens een ander lijstje van bestanden gaan selecteren. Ik wil bijvoorbeeld de eerste 4 documenten selecteren en vervolgens deze 2 documenten. Ik kan dan bijvoorbeeld op het eerste document gaan klikken, links. Ik klik hier, voilà. Ik heb 1 document geselecteerd. Ik wil nu een continue selectie tot aan ABBA, dus ik ga nu de Shift-toets indrukken. Ik hou deze ingedrukt en ik klik op ABBA. Voilà. Ik heb de eerste 4 muziekfragmenten geselecteerd. Ik wil nu echter deze 2 bijkomend selecteren. Hoe ga ik dat doen? Want als ik nu gewoon links klik, ben ik mijn selectie kwijt. Dus ik wil nu eigenlijk 2 willekeurige andere bestanden selecteren. Dus ik ga nu de controltoets inhouden en ik klik de 2 documenten aan. En zo heb ik een continue en een discontinue selectie met elkaar gecombineerd. Ik ga dit nu ook even tonen voor bijvoorbeeld de Word-documenten. Dus als ik nu gewoon links klik, ben ik mijn selectie kwijt. Maar ik wil nu de Word-documenten. Als ik naar beneden scroll, zie ik dat er verschillende lijstjes zijn. Wil ik ook even gaan selecteren. Hoe doe ik dat? Ik ga dus naar het eerste document. Ik klik links. Vervolgens wil ik dit document afzonderlijk bijklikken. Dus ik hou de Ctrl-toets ingedrukt en ik klik links op België. Ik scroll naar beneden en ik zie hier een lijst die ik wil bijkomend selecteren. Dus om dit eerste te gaan selecteren, ga ik de controltoets inhouden en ik klik op brief pensioenregeling. Vervolgens, en dit is heel belangrijk, ik wil deze hele lijst selecteren. Ik wil niet elk document apart selecteren, want dat zou je kunnen doen. Ik heb nog altijd de controltoets ingehouden. Maar om nu een lijst bijkomend te gaan selecteren, ga ik naast de controltoets die nog altijd ingedrukt is, ook de Shift-toets indrukken en ik klik op de laatste brief. Voilà. Nu heb ik dus een continue selectie gemaakt en als ik naar boven scroll, zie ik dat deze ook nog behouden zijn. Wanneer ik nu verder naar beneden ga, kan ik via de Ctrl-toets bijkomend deze 2 documenten selecteren en ik ga eens kijken of er nog documenten zijn. Ja, hier ook. Ik druk de Ctrl-toets in, ik klik hierop, ik klik hierop. En ik heb hier nog een Word-document. Ik klik deze aan. Nu heb ik weer een lijstje van 3, dus ik moet weer oppassen. Ctrl om bijkomend een document te selecteren. En nu Ctrl-Shift om een lijst bijkomend te selecteren. Voilà. En hier hebben we nog 1 bestandje Word. Heb ik nu alle Word-bestanden? Hier heb ik er nog 1, 2, 3. 4. Ik heb de controltoets telkens ingehouden. Dus op dit moment heb ik 23 Word-bestanden geselecteerd via een combinatie van Ctrl-Shift en Ctrl-Shift. Op deze manier kan je dan meerdere documenten gaan selecteren. En nu kan ik deze bijvoorbeeld via Start kopiëren. Kan ik naar bijvoorbeeld, ik ga ze even zetten onder documenten. En zou ik die hier kunnen plaatsen via de rechtermuisknop en plakken? Ik ga dit nu niet doen. Voilà. Op deze manier heb ik dus jullie getoond hoe je meerdere documenten op een gemakkelijke manier via de controltoets en via de shifttoets kan gaan selecteren.